Epke Zonderland eert ontspan en dat is logisch na dit weekend. Voor de tweede keer op Rieger toonde hij zijn drieënvoudige vlechtcombinatie op het rek. Een genot om nooit te zien. Vanuit de hele wereld is er bewondering. Ik denk dat ik een belangrijk factor kan wezen. Ze proberen de jurysport zo objectief mogelijk te maken, maar dat bedoel ik natuurlijk een deel subjectief. En als de bewondering ik van de juryleden heeft, dan is het natuurlijk een liefdes voorsprong. Ja, want wat voor gevoel jouwt het dat zo'n oefening slaagt? Ja, die had wel een kick. Want wie zelf hoe moeilijk het is en hoe lang het duurt om dit te kunnen beheersen en op een wedstrijd te kunnen van. Dus dat het dan toch 2 keer lukt achter elkaar in de wedstrijd, met ooromstandigheden en ik nog een toestand merk. Ja, dat jouwt natuurlijk heel veel zelfvertrouwen, maar ik kan een grote kick als dan van het toestel afspringst. Voor de strijd met Jeffrey Wammes om een Olympisch ticket maakt het al niet meer uit. Wammes lukt zijn blessure waarom en dus wie Zonderland voor het weekend al wist van deelname in Londen. Vorige week ik wel vertrouwen in. Ik hier wel een goede prestatie zal zetten, dus de kans dat hij het inderdaad toch beter zou doen, die wel heel liet. Nou, en ik heb nou gewoon Charling. Dat moet even. Toch? Zeker. Ja. Charling, wat betekent dit voor Heerenveen, voor de turnskwallen? Net van Heerenveen, het gaat altijd om Epke. Sport is bij altijd centraal. Dus ik ben enorm trots op deze jongen. Wat een killer. Vooral, je dwars er alles in. Ik zou het zijn mentale tank helemaal vol. En dat vind ik wel heel mooi. Dus de mentale kracht is dan beter dan zijn fysieke kracht. Ik ben heel trots op hem. Mooi compliment, Epke. Dat is mooi om te horen, ja. Het klopt wel. Het is gewoon voor deze periode heel belangrijk dat is mentaal inderdaad sterk is en dat is met goede vertrouwen die speling is. Ook op de bregen tankt Zonderland zelfvertrouwen. Hij behelt liekers op het rek een persoonlijk puntenrecord en toont voor het eerst zijn eigen element, de Zonderland. Ja, dat is natuurlijk ook wel bijzonder. Maar op de Olympische Spelen moet ik hem uiteindelijk echt laten zien om hem op naam te krijgen. Dus, maar ja, goed, ik ben heel blij dat het nou in ieder geval is lukt. En heb ik gelukkig nog een periode om het wat stabieler te krijgen. Want een geluksfactor zit er nou nog wel bij. Ja. Zonderland is dus wis van de Spelen. Voor Celine van Gerner wordt het nog 2 spannende dagen. In een jeder stadium werd Wyoming Marcela onwiest, maar dat werd met succes onvochten. Marcela had boven dat te krijgen met een blessure, wilst van Gerner haar van haar beste kant zien liet de aankomende weken. Coach Gerben Wiersma hoopt dan ook dat Van Gerner alsnog de varkar krijgt. Ze had het in ieder geval maakt het Hans heel erg lastig. Om het voorgenomen besluit wat zal hier om dat te heroverwegen. En met name de score op Bergen Juster die zit referent onder de tweede plak op de WK, zeg maar, op die score. Tevens in de finale zelf. Dus dat is wel een sterk argument om voor Celine te gaan. Het is misschien lastig te zeggen, maar wat voor gevoel had je erbij? Het is spannend. Maar de vorige keer toen ging ik naar die voordracht daar en had ik het idee dat Celine gewoon de beste kaart niet had. Toen werden het toch oors. Dus ik heb geen idee ervan. Het is spannend. Woensdag valt de beslissing en het zou dus zomaar wezen kunnen dat Heerenveen 2 turners afvaardigt naar de Spelen. Voor de turnskwallen een geweldige opstekker. Ja, dat is heel bijzonder dat er maar 2, een damesturn en een herenturner uit Nederland gaan en dat ze dan beide uit één club komen. Dat is denk ik heel bijzonder en dat zei ik ook wel wat van waar we hiermee bezig zijn. Heerenveen is de baas van Nederland op dit moment. Op dit moment qua prestaties rennen wij op kop, ja.